mooi fort, maar Isa. Wat ben je in je eigen kont? Magneetvisje. En wat hoort dat correct in? Ja, dan kun je al je ijzer vinden en de muntjes en van alles. Wat hast je hier in de hand? Ja, dat is een motorcursus. En dat hij hem je correct uit de sleetvis. Ja. En wat is nou het bijzonderste wat je hem ooit had gevonden? Daar ging een keer een auto in het water. En toen hadden wij een bumper van die auto. En een lampen. Hier we allemaal een trekker. En een kar hadden we het allemaal op. Maar eigenlijk net de volle wien wezen. Want dan gaat het hier die kant op. Maar dan kunnen we het nog wel pakken. Maar dan weten we net waar het leidt. Maar het waait je het best hut, toch? Maar dan doen we het alsnog.